welkom terug bij mijn channel. Vandaag ga ik voor jullie een zomerse look doen. Die je vooral kan dragen met warm weer en als je gaat zwemmen of iets. Het is op dit moment echt geen mooi weer buiten, dus ik ben een beetje op de verkeerde dag begonnen. Maar ik laat jullie zien wat ik doe voordat ik naar het strand, het zwembad of gewoon lekker naar buiten ga als het warm is. Dus laten we beginnen. Uiteraard begin ik met een BB cream. Dit is de BB cream van Maybelline Dream Fresh 8-in-1 met een SPF 30, dus een factor 30. Is gewoon heel belangrijk om dat op te smeren. Hij is bijna leeg. Hij is leeg. Ik heb hier een spiegel staan, dus jullie zien af en toe mijn die kant op kijken. Dit smeer ik gewoon lekker uit met de hand vandaag. Even geen zin om iets anders te doen. Dan gebruik ik meestal alleen een wenkbrauwpotlood. Deze is van Golden Rose. Dit wordt wel even lastig. Ik zet het meestal nu niet te dik aan. Want voor je het weet, ben je een pandabeertje. Dan gaan we verder. Gebruik ik meestal een bronzer. Dit is die van Too Faced. De Milk Chocolate Soleil in Light Medium Matte Bronzer. Echt een super mooie kleur. Doe ik met een kwast van Elf. Dit is de Staple Brush. Dat kan je ook gebruiken voor je foundation. Maar ik vind hem lekker fluffy voor mijn bronzer. Niet te veel. Want je gaat natuurlijk lekker naar buiten. Maar gewoon om het een beetje goed te maken. Dan heb ik hier de Anastasia Brow Gel. Zo blijven je wenkbrauwen goed in model. Niet erg in wrijven als je in het water komt. En als laatste, of eigenlijk als één na laatste, uiteraard een wimperkruller. Als ik naar het zwembad of naar het strand ga, doe ik 9 van de 10 keer niet mijn wimpers op. Ik gebruik meestal, als ik alleen ga zwemmen, gebruik ik alleen deze. Dit is de Maybelline The Colossal Volume Express Waterproof. Die heeft zo'n kwastje. Dit gebruik ik eigenlijk altijd als ik geen wimpers op doe. Eerst de krul wimperkruller en dan een klein laagje van deze. Dan blijft de krul er mooier in. Maar vandaag doe ik ze allebei. Normaal doe ik altijd een laagje meer van deze. Omdat ik natuurlijk ga zwemmen. Dus dan wil ik wel iets meer volume. Dan heb ik nu een eentje van Rimmel. Dit is de Wake Me Up
Wonderful with vitamin en cucumber. Een nieuwe mascara. Ik heb hem gezien bij Ron Tilstra. Ik was super benieuwd en ik ben er echt super blij mee. Het is een beetje lastig. Hier zo opmaken. En als laatste gebruik ik meestal, dit is echt mijn go-to lippotlood. Even kijken of ik hem netjes krijg. Dit is MAC. Dit is de MAC Soar, oftewel de lipkleur van Kylie Jenner. En eigenlijk, wat ik doe. Is een lijntje trekken als eerste. En dan kleur ik hem in. En dit is eigenlijk mijn... ik ga het even achter. Mijn go-to look. Ik heb het eigenlijk meestal op als ik ga zwemmen of gewoon lekker een dagje naar buiten ga. En meestal heb ik eigenlijk mijn haar ook zo in een weird gekke ponytail. Zoals jullie kunnen zien heb ik weer extensions. Jullie weten ook wel uit mijn vlog dat ik weer hair extensions heb. Ik ga je daar ook zeker wat meer over vertellen in een andere video. En dit is eigenlijk de finished look. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Als dat zo is, thumbs up. En ik zie je weer in mijn volgende video. Bye bye.